Hallo, goeiedag iedereen. We zijn hier om verder te gaan met onze studies van het fundament van het evangelie of het fundament van het geloof. En dit is een serie van de studies, dit is de nummer 3. Dus als jij hebt nummer 1 en nummer 2 niet gezien, ga kijken in dezezelfde lijst van video's. Dit gaat een beetje over de basis, de melk, we kunnen zo noemen, dat elke gelovige, elke nieuwe wedergeboren mens of een persoon dat open en geïnteresseerd is in het evangelie, zou we moeten weten voor een keuze te maken om Jezus te volgen. Of als je hebt de keuze al gemaakt, misschien net gemaakt, dit is heel belangrijk, de basis van de rest van jouw geloof. Of misschien hebben we je al 30 jaar in het geloof. Toch begrijp je, ja, veel christenen begrijpen heel weinig eigenlijk over wat de Bijbel onderwijst, wat het evangelie is en hoe kunnen wij dat wel leven. Dus, nou, welkom to les nummer 3. We hebben gesproken tot nu over twee belangrijke, heel belangrijke onderwerpen. Die eerste was het Koninkrijk van God. Wat is dat en waarom is het belangrijk om dat te begrijpen en te weten? Hoe is het dat God regeert, ondanks al die ellende en ziekte en problemen dat we zien in onze wereld tegenwoordig. En ook de tweede les, dat is geweest over het evangelie. Wat is dat precies? Wat bedoelde Jezus daarmee? Wat bedoelen de discipelen daarmee? En wat het is. Ook een superbelangrijke les. En dan moet je echt kijken. Dat is de kern van onze leven, van wat we doen. Nu, we gaan spreken over een derde punt, er is ook een superbelangrijke iets. En dit is over de wedergeboorte. Er is een woord dat wordt in bepaalde christelijke groepen heel vaak gebruikt. En in andere christelijke groepen helemaal niks. Helemaal niets. Helemaal niet. Maar waarom is dat belangrijk en wat betekent dat precies? Nou, laten we de Bijbel voor zichzelf spreken. Dus als je een Bijbel hebt, ga naar het evangelie van Johannes, hoofdstuk 3. En als jij geen Bijbel hebt of vindt dat moeilijk om te lezen, dan luister gewoon, ik ga voor je voorlezen. Als jij kan mijn Nederlandse accent, mijn buitenlandse accent, tolereren. Dus daar gaan we. Ik lees van de herziene Statenvertaling, Johannes 3, vers 1. Zegt hier, en er was een mens uit de Farizeeën, zijn naam was Nicodemus, een leider van de Joden. Dus als jij niet begrijpt een beetje wat is die context van dit, dit is de tijden van Jezus. Dus we moeten een beetje onze gedachten kunnen transporteren naar 2000 jaar geleden. Binnen Israël, we hadden verschillende steden, verschillende groepen, verschillende gedrag. En de Farizeeën was een secte van de Joden, dat was heel religieus, heel trouw aan de Torah, dat is die oude testament, de wet van het Oude Testament, de eerste 5 boeken van Mozes, al de wet van de Joden. En ze waren ze waren rijke mensen, hoog opgeleid, en ze waren, zeg maar, in controle van de religie. De religieuze leven van Israël. Ze waren meestal, natuurlijk in Jeruzalem was de nest waar deze groep meer invloed had. En natuurlijk, ze waren over het hele land Israël. Ze waren heel gerespecteerd, heel trots mensen. Ze namen trots van hoe trouw waren ze aan de wet. En natuurlijk, ze waren grote vijanden, meest van hen, niet iedereen. Maar ideologisch wel van Jezus, want Jezus kwam om de wet te vervullen. Nou, gek genoeg, de wet van de Joden heeft 613 wetten. 613. De Farizeeën hadden die wet uitgebreid door andere boeken. In de Nieuwe Testament zijn genoemd de traditie van die oudsten, of we hebben de Talmud en nog andere boeken van heel lang geleden. Dat gaven een uitleg van hoe kon jij de wet vervullen. Bijvoorbeeld, een duidelijk voorbeeld. In de wet van die Oude Testament van God zegt dat je moet de zaterdag of de Shabbat of Shabbos, je moet in die dag rust nemen, niet werken.
Want God heeft ook rust genomen van zijn werk in de scheppingtijd. Hè? Dat is wat die idee eruit komt. En kwam in de 10 geboden. We zijn van de 10 geboden. Dus dat is wat de Bijbelvers zegt. Niet werken, rust nemen. Een dag voor je gezien misschien, bovenaan voor God. Nou, de Farizeeërs schreven wetten van, oké, wat is werken dan? Als je hoeft niet werken, dan wat kan wel tellen als werken, wat niet? Bijvoorbeeld, als je ging buiten de muren van de stad, nou, in die tijden had elke stad een grote muur omheen voor bescherming tegen vijanden. Als je liep, ik weet niet precies de nummer meer, als je liep 200 meter, dat mocht. Maar als je liep 201 meter, dat was reizen. Dus dat is fout, dat is verboden. Dan ben je bestraft als jij dat doet. Dus ja, heeft God dat bedoeld? Nee, dat is zelf bedacht door deze mensen. En er waren zo op die manier heel veel wetten van precies, ja, hoe kan je, ja, wat is werken en wat is niet. Tot deze dag, de Joden bijvoorbeeld, bepaalde Joden in Israël tot nu, ze gaan de toiletpapieren schuren op vrijdag, zodat op zaterdag, als je gaat naar de wc, je hoeft niet het toiletpapier te schuren, dan heb je al een stukje, want dat is werken. De liften in bepaalde gebouwen, ze gaan elke zaterdag automatisch van 1 tot 3, tot 2, ze stoppen in elke verdieping, zodat je hoeft niet de knop te drukken, want dat is werken, bijvoorbeeld. En op die manier hebben zich zoveel wetten gemaakt. God sprak 613 wetten in het Oude Testament, in de Nieuwe. De Joden, de Farizeeërs, maakten met meer dan 250.000 wetten. Dus die waren de Farizeeërs. Heel wettische mensen, dat bedachten of alles van de tradities en ideeën en regels en wettetjes. En ze probeerden alles te behouden en te oordelen iedereen dat niet deed. Nicodemus, dat we lezen hierover, was een van de leiders, van de teachers van de wet. Je moet weten dat in die tijding ook deze leiders, ze memoriseren de hele wet, hè? Want er was niet boeken, er waren geen boeken en zo. Dus er waren een aantal scrollen, ja, van die scrollende papyrussen, maar geen boeken om mee te nemen, geen bib om te komen lezen. Dus ze moesten dat memoriseren en aan elkaar vertellen, constant, continu. Ze wisten echt heel veel. En deze was een van de teachers, een van de belangrijkste Farizeeërs. Vers 2 zegt, deze kwam 's nachts naar Jezus. 'S nachts, dat is heel laat. In die tijden, weet je, er was geen elektriciteit, niet iedereen deed zaken 's nachts. 'S nachts naar Jezus en zei tegen hem, Rabbi, dat betekent teacher, master, meester. Dus nou, een van de leider van de Farizeeërs in Jeruzalem, dat is een plek waar Jezus was niet de baas, was eigenlijk vervolgd. En hij kwam naar deze zelfgenoemd rabbi, een timmerman uit een dorpje, Nazareth, een dorpje in de noorden van Israël. Dat was een plek waar mensen waren niet radicale Joden, er waren heel veel buitenlanders en heel veel van de wetten van de Torah werden verbroken. En hij zegt aan Jezus, Rabbi. Dat is een grote iets. En zegt, wij weten dat u van God gekomen bent als leraar. Want niemand kan deze tekenen doen die u doet als God niet met hem is. Dus hoe zou je verwachten dat Jezus ging reageren aan deze woorden van Nicodemus? Want hij is vervolgd, meest van de bediening van Jezus was in Galilea gedaan, dat was in het noorden van Israël. Wat ze noemden de vieze dorpjes, heel veel onreine dieren waren omheen. Gebeuren heel veel dingen dat volgens de wet mogen niet. En Jezus ging naar die verloren mensen toe. Niet naar de religieuze mensen in Jeruzalem, in de zuiden, de radicale berg van Jeruzalem. Af en toe, hij ging wel naar Jeruzalem, want hij moest bepaalde dingen zeggen, doen, onderwijzen. En toen hij kwam in Jeruzalem was altijd botsing, direct aanval van de Joden, van de Farizeeërs. Nou kwam 's nachts stiekem deze man en zegt dit aan Jezus. Een van de belangrijkste Farizeeërs komt naar Jezus toe om te zeggen, Rabbi, u bent een leraar, u bent door God gezonden. Dat kan niet anders. Nou, als Jezus was gewoon een mens met een strategie om groot te worden, om belangrijker te worden, die was een gigantische grote kans. Oh, hey,
een van de meesters van de radicale secte dat de religieuze wereld regeert, erkent dat ik ben van God, door God gestuurd. Hij erkent dat ik een rabbi ben. Dat is een mooi moment om deze relatie en deze verklaring te kunnen gebruiken. En te zeggen, nou dankjewel Nicodemus, eindelijk iemand dat het ziet. Maar kijk wat Jezus zei. Vers 3. Jezus antwoordde en zei tegen hem, voorwaar, ik zeg u, als iemand niet opnieuw geboren wordt, kan hij het koninkrijk van God niet zien. Of letterlijk vertaald, niet erkennen. Je geeft geen compliment, je gebruikt niet deze relatie niet, jij dankt hem niet. Nee, Jezus zei, en zelfs met deze erkenning, voorwaar, ik zeg het, dus dat is een hele sterke waarheid. Als iemand niet opnieuw geboren wordt, in andere woorden, jij bent dat niet. Hij kan het koninkrijk van God niet zien. Hoe kun je dat zeggen? Dat is vrij onbeleefd. In andere woorden, oké, je komt hier mij te loven, te prijzen, te zeggen, oh, grote u, Jezus, de rabbi meester van God gestuurd. Maar je zegt, dat telt voor niks, dat helpt je geen millimeter, want jij bent niet beter geworden en daarom, jij kan de Gods koninkrijk niet zien, niet herkennen. En Nicodemus zei tegen hem, hoe kan een mens geboren worden als hij oud is? Hij kan toch niet voor de tweede keer in de buik van zijn moeder ingaan en geboren worden? Hij begreep compleet niks van wat Jezus zei. Jezus antwoordde, voorwaar, ik zeg u. Nog een keer, hè? Voorwaar, ik zeg u. Als iemand niet geboren wordt uit water en geest, hij kan het koninkrijk van God niet binnengaan. Wat uit vlees geboren is, is vlees. En wat uit de geest geboren is, is geest. Verwonder u niet dat ik tegen u gezegd heb, u moet opnieuw geboren worden. De wind waait waarheen hij wil en u hoort zijn geluid, maar u weet niet waar hij vandaan komt en waar hij heen gaat. Zo is het met iedereen die uit de geest geboren is. Nicodemus antwoordde en zei tegen hem, hoe kunnen deze dingen gebeuren? Jezus antwoordde en zei tegen hem, bent u de leraar van Israël en weet u deze dingen niet? Derde keer, voorwaar, ik zeg u. Wij spreken over wat wij weten en getuigen van wat wij gezien hebben, en toch neemt u ons getuigenis niet aan. Als ik aardse dingen tegen u zei en u niet gelooft, hoe zult u geloven als ik hemelse dingen tegen u zeg? En die gesprekken verder. Maar de punt is hier, dat Jezus, toen hij sprak met Nicodemus, iemand dat kende de wet en de profeten en de schriften, alles wat die Oude Testament zegt, heel goed. Grote kans dat hij wist dat alles van zijn hoofd af. Dat hij had alles gememoriseerd. Een meester, een leraar van priesters en van teachers en van schrift experten. Hij was een van de hoogste van de hoogste van de Joden. Erkende hem als leraar, als meester, door zijn tekenen, zijn wonderen, zijn integriteit. En Jezus zei, je mag dat zien, je mag dat weten, je mag dat zeggen. Maar toch help je niet als jij niet wedergeboren bent. En toen hij vroeg hoe dan, hij zei uit water en geest. En duidelijk is door dit gesprek dat Nicodemus begreep niet. En Jezus gaf een antwoord dat was ook voor die moment niet helemaal duidelijk. En werd duidelijk als de Heilige Geest wel gestort werd, later in Handelingen 2. Dus, wat bedoelde Jezus? Geboren uit water en geest. Iedereen is geboren uit het vlees. We zijn geboren uit onze moeder. We zijn geboren in het vlees, maar we moeten nog geboren in de geest worden. En Jezus zegt hier, we moeten geboren worden door water en geest. Duidelijke beeld van doop en doop in de Heilige Geest. Doop in water, doop in de Heilige Geest. Waarom zei Jezus dat? Wat betekent dat precies? Wat is de doop? Waarom zijn zoveel mensen zeggen, nou, besprinkeld is genoeg. Anderen zeggen, nou, moet onder water, onderdompeling. Anderen zeggen, nee, het is niet nodig, het is een symbool. Anderen zeggen, nee, het is geen symbool, het is een feit. Anderen zeggen, het maakt niet uit, het is alleen een verklaring voor de mensen dat je ziet, voor je familie en vrienden.
Nee, je moet een belijdenis doen. Nee, doe dat als baby, doe dat als tiener, doe dat als volwassen, doe dat 2 keer, 3 keer. Nou, daar weet je zoveel verwarring over. En meest van de verschillende christenen kunnen heel makkelijk met elkaar om, ondanks de verschillen van ideeën en interpretatie van doctrines, maar als dat komt over doop, komt altijd discussie en altijd oneenheid. Waarom is dat? En wat zegt eigenlijk de Bijbel? Gewoon duidelijk en simpel. Hoe zit dat dan in? Hoe is het dan? Voor ik ga in de kleine puntjes over wat is doop, wat is bekering, wat is de Heilige Geest, doop in de Heilige Geest, discipelschap en die praktische punten. Dat we gaan doen in volgende lessen. Misschien niet op deze les. We gaan zien hoe ver het komt. Voor we zover gaan. Het is heel belangrijk om te begrijpen waarom moet dit gebeuren. Waarom spreekt Jezus over een wedergeboorte? Dus als ik heb gesproken in de eerste les over het Koninkrijk van God. Ja, bijvoorbeeld ik ben Peruaan. Ik ben in Peru geboren en opgegroeid. Ik woon in Nederland 6 jaar. Ik heb geen Nederlandse paspoort, maar ik ken vrij veel buitenlanders. Dat zijn Nederlands genationaliseerd. Hoe noem je dat? Hebben een Nederlandse paspoort. Familie van mij, dat zijn ook uit andere landen. En hebben een Nederlandse paspoort. Toch. Geen van ons gaat ooit een echte Nederlander worden. Ik kan wel dezelfde rechten hebben als ik een bepaalde proces ga volgen om een paspoort aan te vragen. En als alles lukt, ik kan een paspoort hebben en wel genoemd worden als Nederlander. En als een lid van de Koninkrijk der Nederland. Toch, iedereen zal wel zien en weten dat ik ben niet hier opgegroeid en dat mijn cultuur, de cultuur waar ik ben mee opgegroeid, is niet de Nederlandse cultuur. Vanwege de kleur van mijn haar, mijn accent, mijn gebroken taal en heel veel andere factoren. Ik kan wel geïntegreerd worden, ik kan wel leren, ik kan me aanpassen. Toch, dit wordt nooit mijn land. Hoe dan? Hoe zou ik dat kunnen bereiken? Hoe kan ik een echte Nederlander worden dat niemand zou zeggen, nou die kerel is een buitenlander. De enige manier zou zijn dat ik doodga. En dat ik wil wedergeboren in een Nederlandse gezin. Met Nederlandse genen in mijn lichaam, dat ik langer ben. En slanker. En ja, gewoon een Nederlander. Ik kan niet veranderen wie ik ben. Dat kan ik niet. Ik kan niet naar de IND gaan en zeggen, jongens, ik voel me Nederlander. Geef me een paspoort. Dat gaat niet lukken, want ik ben geen Nederlander. Dat is gewoon, ik kan wel aanvragen, het is het hele proces van examen en zo. Maar toch, ik ben geen Nederlander. Ik moet... Om een echte Nederlander te worden, ik moet doodgaan aan wie ik nu ben. En wedergeboren worden in een gezin waar, ja, met Nederlandse ouders en Nederlandse genen. En dat is de enige manier om een echte Nederlander te zijn. Dus, wij zijn geboren in de koninkrijk van de duisternis, de macht van de duisternis. We hebben daarover gesproken in de eerste les. En God wil ons redden van die leugens en die wereld waarin we geboren zijn geweest. Dus de enige manier om dat echt goed te doen is dat wij doodgaan aan de duisternis. En dat wij komen tot een nieuw leven, geboren in het licht, in de koninkrijk van zijn zoon. We moeten sterven. De straf, zegt de Bijbel, voor zondigen is dood. Dat is de straf als iemand gaat zondigen. Iedereen, elke mens, iedereen van ons heeft de dood verdiend. Door mijn zonden, ik moet doodgaan. Dat is de straf voor elke keer dat ik heb gezondigd. God wou natuurlijk dat niet doen, we hebben erover gesproken. En God heeft in ons plaats Jezus laten sterven. Hij gaf zijn leven als een offer en zijn bloed als een betaling voor onze zonden. En, want hij perfect heilig was altijd geweest, nooit in verleidingen gevallen, of in zonde gevallen, of nooit gezondigd, wel verleiden geweest. Hij mocht met zijn eigen kracht uit de dood
gaan. En nou, hij is nu verheerd als Messias en koning. Maar oké, okay, Jezus heeft dat voor mij gedaan op het kruis. Hoe kan ik zijn dood en zijn bloed laten mij zonden betalen? Hoe? Hoe werkt dat precies? Dus, kijk, toen ik kwam naar Europa voor de eerste keer om te wonen, ik ging naar Duitsland toe. En ik had geen idee dat hier in Europa mensen hebben rechten. Cultureel, culture shock. Bijvoorbeeld, een van de rechten was wat in Duitsland ze noemen de kindergeld of hier in Nederland de kinderbijslag. Ik had geen idee dat dat bestond. Ja, in Peru, wie geeft je geld? Niemand. Dus anderhalf jaar later, door mijn buren, ik leerde dat ik had een recht op. Dus ik ging naar die gemeentehuis, de rathuis. En ik heb papierwerk gedaan, alles ingeleverd. En ik kreeg de kinderbijslag van anderhalf jaar. Dat was een hele mooie bedrag van geld. Dus ik had de hele tijd sinds die eerste dag dat ik in Duitsland ging wonen, ik had recht op die geld. Ik heb het toch niet gekregen. Waarom? Want ik wist het niet. Niemand kwam aan mijn deur en zei, meneer buitenlander, u heeft deze geld recht. Niemand zei dat. Het was mijn taak als buitenlander om te leren wat mijn rechten zijn en zelf aan te vragen wat ik moest ontvangen. Toen ik dat begreep, ik ging gewoon naar de raadhuis, gemeentehuis en ik vroeg voor die kinderbijslag en ik kreeg het gewoon. Dus, had ik dat verdiend? Nee, want ik ben buitenlander. Wie heeft, hoe kwam die geld in de raadhuis, in de gemeentehuis, is door de belastingen dat iedereen in Duitsland betaalt. Dus is een geld, is een recht dat ik heb niet verdiend, toch Duitsland biedt dat aan iedereen dat daar legaal gaat wonen. Dus ik had die recht, niet verdiend, maar ik moest wel aanvragen om dat te ontvangen. Dus het is een beetje een vergelijkbaar beeld met onze wedergeboorte. In de zin van, Jezus heeft dat betaald, wij hebben dat niet betaald. Net als die Duitsers hadden de belasting betaald, zodat er geld staat in de gemeentehuis om te geven aan iedereen dat kinderen heeft. Dus ik had het recht, ik was niet verdiend, maar was betaald. En Jezus zegt, oké, okay, wil je dit ook? Je moet gewoon aanvragen. Je moet wedergeboren worden. Als je bent een kind van mijn koninkrijk, in mijn koninkrijk, jij krijgt vergeving van zonde en vrijheid van zonde. Ik heb dat voor betaald. Maar geloof je dat? Vraag dat aan. Dus de wedergeboorte is een essentieel punt. Dat maakt ons van kinderen van de duisternis, kinderen van het licht. Is net als een geboorte. Je ziet bij een baby, als je vader en moeder bent, een baby komt niet zomaar. Moet een relatie, in de goede manier, de gezonde manier van een baby te ontvangen. Je hebt een relatie met een man of een vrouw, verliefd op elkaar, maken een toewijding aan elkaar, gaan trouwen. Toestemming van ouders, allebei kanten, alles is goed, gaan trouwen, de man moet werk hebben, moet geld hebben, huis hebben, de vrouw komt daar te wonen, en dan na een aantal tijd van relatie, kort of lang, van huwelijk, dan door een succesvol intimiteit, komt natuurlijk de conceptie, eerst, van een baby. Om dat te gebeuren natuurlijk moet die vrouw eerst vruchtbaar zijn, de man natuurlijk ontwikkeld zijn in zijn lichaam om dat te kunnen doen. Allebei. En als de conceptie komt, moeten nog heel veel dingen gebeuren zodat die zwangerschap gezond is tot het moment dat een baby wordt geboren. En toen de baby geboren is, in de geboorte, kunnen ook heel veel dingen fout gaan. En als één ding fout gaat, die baby, die persoon, kan consequenties, heel slechte consequenties hebben voor de rest van zijn leven. Of zelfs overleden. Of de moeder kan ook overlijden. Dus is een vergelijkbare proces. Er komt een moment in het leven van een persoon waar conceptie gebeurt. Iets raakt je hart. En je begint opeens een proces dat brengt deze persoon tot God, naar God toe. Maar die persoon is nog niet wedergeboren. Er moeten nog heel veel dingen gebeuren in die tijd. En Jezus gaf heel veel gelijkenissen,
over hoe dat gaat. Maar ik ga hier niet de tijd nemen om alles daar te kijken. En als de zaadje is wel goede grond gevonden en gegroeid en geworteld, komt een moment dat die zaadje wordt een fetus en wordt een baby. En dan komt de wedergeboorte, de moment waar wij gaan geboren en de koninkrijk van licht. Maar voordat het gebeurt moeten wij eerst doodgaan aan de koninkrijk van de duisternis. Dus ben jij wedergeboren? Of is alleen een conceptie gebeurd in je leven? Waar je beseft van, oh, er is iets aan de hand. Ik leef, ik besef bepaalde dingen, maar ik begrijp niet alles helemaal. Dus we gaan in de volgende studies met geduld kijken aan wat is het aan de wedergeboorte en hoe kan dat in jouw leven gebeuren? Hoe kan je zeker zijn, ik ben een kind van God. Ik ben een kind van God, ik ben in zijn koninkrijk. Dat zekerheid geef je niet alleen de Heilige Geest. Er is een bovennatuurlijke kracht en macht en een passie en enthousiasme en vrijmoedigheid om te leven voor Jezus. En natuurlijk ook bovennatuurlijke krachten. Die zekerheid. Ik heb net niet zo lang geleden met iemand gesproken. Dat was gedoopt en hij beleed een hele grote verslaving. Dat was een geheim in zijn leven voor jarenlang. En we hebben hem gedoopt. Hij beloofde natuurlijk aan God dat hij ging stoppen. Maar ja, je kan niet zomaar stoppen met een verslaving. Dus helaas, ik kon hem vanwege een afstand en omstandigheden niet goed kunnen discipelen. Gewoon contact gehouden, maar niet, soms loopt gewoon niet goed in de zin van afstand, plek en zo. Maar ik spreek met hem later en hij zei, nou, hoe gaat het met jouw verslaving dan? En hij zei, nu ben ik zeker dat ik een kind van God ben. Van tevoren, je was wel in de kerk jarenlang, maar ik twijfelde. Ik wist nooit echt zeker dat ik zijn zoon was. Nu weet ik het wel. Hoe kan ik nu dit verspillen om terug te vallen in mijn oude zonde? Ik ga het nooit weer doen. Ik heb het nooit één keer gedaan sinds mijn doop. Dus weet je, die zekerheid dat jij een zoon of een dochter van God bent, geeft je zoveel meer macht en kracht tegen zonde. En je kan vechten tegen zonde met zoveel meer autoriteit. En meer resultaten natuurlijk. Dus de wedergeboorte is een essentieel punt. Want jij moet eerst in Gods koninkrijk zijn, voor je leert om te wandelen als een kind van God. Dat is een hele diepe waarheid. Heel veel mensen proberen eerst leren te wandelen als een kind van God. En als alles in orde is, nu mag ik wel. Nu durf ik wel, nu heb ik een beetje verdiend om God van een zoon of dochter van God te kunnen worden. Het is een beetje het idee als, ik ga eerst ik maak me heel schoon en daarna ga ik me douchen. Want ik ben niet de douche waard als ik vies ben. We zijn geboren, kijk dit in de natuurlijke leven. Een baby is geboren. Mijn familie heeft in Nederland, dat is een beetje gebroken en verloren door de moderne maatschappij. Waar familie, gezinnen zijn gebroken. Iedereen heeft zijn eigen leven binnen een gezin van een hele jonge leeftijd. Kinderen hebben hun eigen vrienden, hun eigen ding. Ouders ook, hun werk. Ze eten samen, ze slapen samen, ze gaan samen op vakantie. Maar voor de rest, de dagelijks leven is uit elkaar. Maar in mijn familie is een sterke traditie of eer genomen aan bepaalde vaardigheden zoals harde werk, opleiding, studie en zo voort. Dus dat is iets dat blijft van generatie naar generatie. Wij zijn die Morenos, dit is wat we doen, dit is wie we zijn. We zijn leiders, we zijn harde werkers, ondernemers of wat dan ook. Families, traditionele families, een beetje ouderwets, misschien hebben deze gedragcode, de bepaalde kenteken van de familie, van de traditie van de familie, wie ze zijn. Bepaalde eer aan onze ouders en opa, oma enzovoort. Dus, maar als een baby geboren is, een baby begrijpt helemaal niks ervan. Hij weet niks over eer, traditie, reputatie, niks. De baby begrijpt ook niks. Hij begrijpt bijna niet dat hij leeft. Hij gewoon gaat huilen als hij honger heeft, als hij iets juikt, of als hij heeft gepoept,
of als hij heeft pijn, of verveelt zich een beetje, of hij wil gewoon een knuffel en de gevoel van de moeder om zich heen hebben. Maakt niet uit wat hij voelt, hij gaat gewoon huilen en zeggen, nu. Ik wil het nu hebben, ik kan niet wachten. En hij huilt met deze heel pijnlijk geluidje voor die ouders. Want hij moet krijgen wat hij nodig heeft. Begrijp helemaal niks over de... Maar toch, van de moment van zijn geboorte, die kind heeft net zoveel rechten als zijn oudere broers en zussen. Hij is al een Moreno en Smits en noem maar op. Van zijn geboorte heeft al de rechten, direct, alles. Toch gedraagt ze zich niet zoals de rest. En hij geeft niks aan de familie en aan de werk van het gezin. Hij moet nog alles leren, alles. Nou, een kind van 15 begrijpt heel veel meer en is ook heel veel meer van de kind verwacht. Toch, de rechten van de baby en die van 15 zijn gelijk, precies hetzelfde. Niemand is belangrijker, maar één kan meer en begrijpt meer. Dus, van het moment van onze wedergeboorte zijn wij kinderen van God. Ja, maar ik heb nog dit in mijn vlees, ik heb nog die slechte karakter. Deze dingen zijn wel veranderd, maar die andere dingen zijn nog niet veranderd. Dat klopt, je moet nog heel veel dingen leren. En leren te wandelen als een volgelingen van Jezus. En dat neemt tijd. Dat neemt zeker tijd. Maar je bent van het begin een geliefde kind van God, geadopteerd en beschermd door de Vader. Toch, de Vader moet je heel veel dingen nog leren. Door jouw familie en jouw broers en zussen en jouw gezin. Dus gebeurt nog veel. Maar van het moment van de geboorte ben je al een kind van God. Moet nog veel veranderen. God verwacht niet dat jij komt naar hem toe als jij perfect bent. Jij kan nu komen naar hem toe. Maar wel met die bereikbaarheid om te gaan aanpakken en aannemen en veranderen wat moet veranderen. Eén ding per keer, niet alles gelijk. Niemand kan alles gelijk. Jezus liep 3 jaar met zijn discipelen. En moet nog heel veel veranderingen in hun toen hij wegging. En dat deed Jezus. Dus met ons gaat ook tijd nemen. Maar dat moet ergens beginnen. De moment dat wij kiezen, oké, van nu af hoor ik bij hem. Dan komen dan door wat ik ga in de volgende les uitleggen. Als we komen naar de wedergeboorte, dan begint het. Dan begint het pas. Dus je hoeft niet te wachten om alles in orde te hebben. En je mag ook niet denken dat je hebt alles in orde als je bent net wedergeboren. Er moet nog heel veel dingen gebeuren in je leven. Je bent net begonnen. Het is niet tijd om andere mensen te onderwijzen om te zeggen wat ze moeten of wat ze doen of wat ze fout doen. Je moet eerst de focus geven aan jezelf. En we gaan spreken ook over wat is het dan. Wat zijn de noden van iemand die een baby is. Maar eerst, voor we spreken over de baby's, we gaan spreken over de geboorte. Dus de volgende les, ik ga spreken over precies wat de wedergeboorte inhoudt. En hoe kun jij dat doen als dat is nog niet in je leven gebeurd. En hoe kun je kijken als aan wat al in je leven gebeurd is en zien, is dit wel een wedergeboorte geweest? Of moet ik nog bepaalde dingen veranderen? Dus tot zover met deze les over de wedergeboorte. Ik hoop dat dit duidelijk is geweest. En nou, we zien elkaar in de volgende les.